De grootste klappen bij de reorganisatie bij de Belastingdienst vallen in het noorden. Dat zei het vakbond FNV. Het gaat benamen om lege betellen banen en die binnen vooral boeten de Ronenstad. De werk is aan zo'n 100 mensen bij de Belastingdienst van het Tesselschade-strid in Ljouwert. Bij het begin van het jaarlijkse squal-korbaltoernooi in Twiesel wordt vanmiddag een kwarte betinking gehouden van de slachtoffers van het dugout-drama. Het is precies een Ierlien dat een famke van het zien om het leven kwam, doet een dugout instorten. 5 oren bij een rekken verwoenen. Bij de betinking zullen taspraken gehouden worden en er is een minuut stilte. Een auto van Stadstoezicht van de gemeente Ljouwert is voor een moment uitbaand. De auto die parkeert voor het kantoor onder de Griene Waai. De brandwacht hield vuur gauw onder controle, maar kon net voorkomen dat er een soort skee ontstier. Een tweede auto rekkers kan scherren door de hitte van het vuur. De politie is dwaande maar in onderzoek. De branden snel gedachten onstutsen. De Drachtse jongeres Iris Kroes wil meedoen aan het Eurovisie Songfestival. Maar haar harp, dat schreeuwt ze in een blog op haar website. Als ik het van Nederland ken, dan was ik wel voor een oorlog uitkomen. Iris Kroes vreeg het haar het Nederland toernooi alleen nog grote artiesten stuurt. Dat zou ze spietig vinden, omdat ze graag meedoen wil. Joen en vannacht eerst nog wat buien, de nacht droeg, haast geen wien, en 100 graden. Morgen droeg en zinneskin waar, het wordt van 15 graden. Middags neemt de bewolking toe. De noordwestenwind is matig.